7, dan is het alweer vastenavond. Dus de carnavalskriebels werden steeds breder, steeds leuker. En we gaan links en rechts eens kijken wat er al allemaal gebeurt voor de vastenavond. Kom en kijken! Dan is het leven ik was beloven weer een land. Dat was toch wel een heel spetterend begin, of niet? Ja, dat dacht ik wel. Maar het thema van de carnaval in Beegden dit jaar heeft daar ook mee te maken, Prins. Weet u toevallig wat het thema is? Dat wordt 2 keer 11 in Polonaise. 2 keer 11 jaar in Polonaise. Aha. Jullie weten wat een Polonaise is? Geen mayonaise, dat is Polonaise. Heel wat anders. We gaan de komende weken heel veel doen met carnaval. En aan het einde ervan gaan we een revue opvoeren. En alle kinderen weten nu nog niet wat ze moeten gaan doen, maar die gaan de komende weken heel erg aan de slag om liedjes te leren, om toneel te spelen, om in de buurt te staan. En de hele van jullie zijn al achter de schermen bezig met voor deze kinderen een heleboel te regelen. En Prins, kom je dan ook kijken naar de uitvoering? Ja, natuurlijk komen wij daar weer kijken. Mag ik eens vragen wie is het met die carnavalskriebels gewoon? Ja, kriebels, dat zit bij ons een beetje in het bloed. En ik ben op dit moment prins zelf, wie de Kempernazen in Sittard, prins Ron de Eerste. En dus vorig jaar was het even heel erg druk, want dan heb ze carnaval thuis en heb ze nog carnaval op school. En toen heb ik de belofte gedaan, ik maak het volgend jaar weer zo'n schone carnaval wie dit jaar. Ook al dreig ik binnenkort af als prins, maar maak voor de carnaval op de school in Beegden enorm groot. Dus we gaan heel veel kriebels de komende weken ontwikkelen. Ja, dat heb ik al een beetje gezien, want hier was net Prins Charles op bezoek met zijn gevolg en alles, hè? Ja, het thema is carnaval. Dus de komende 7 weken is carnaval het lopende thema. Er werden heel veel dingen gaan gebeuren en dat moet uitmonden in een kinderrevue in de dag voor carnaval. Dan hebben alle kinderen een rol in de buurt. Zingen, een klankspel, nou, noem maar op. Alles wat met carnaval te maken heeft, dat krijgen we dan te zien en te horen. Dus de cultuur werd vanzelfsprekend doorgegeven van de leerkrachten naar de wichter. Ja, maar dat is ook de bedoeling van de geschiedenis. De geschiedenis is heemkunde. Eerst Corbie beginnen, wat speelde in het dorp, en dan kan ze het ook groter maken. Dus carnaval moet Corbie gebeuren. En de Stichting Veldijk heeft overigens een lesbrief ontworpen dit jaar, of eigenlijk herschreven, in het Remunsblad. Dus dat is voor de kinderen hier in de buurt in ieder geval nog een beetje te lezen. En die hebben we gekregen, die gaan we ook in de klasse die ook behandelen, in de groepen 5 tot 8. En dan geven we ze op die manier ook het met van de historie. Hoe komt het rood-geel-groen vandaan? Waarom zijn er prinsen? Wat zijn optochten? Dat soort dingen willen we ook de kinderen metgeven. Hey, en voor de mensen thuis en ik die niet precies weten hoe het rood-geel-groen vanaf komt? Ik heb het nog niet gelezen. Nee, rood-geel-groen, dat heeft ermee te maken. Dat was precies het tegenovergestelde van de vlag van Nederland. En dat is in de tijd ontstaan dat de Nederlandse staat, zal maar zeggen, in onze buurten hier in Limburg nog niet zo geliefd waren. Dus ze zatten zich af tegen het rood-wit-blauw en maakten er rood-geel-groen van. Deze is van mama. En papa. Wat is eigenlijk het thema wat je bedacht hebt voor dit jaar? Nou, het thema het is niet speciaal voor de carnavalmiddag. In Beegden de school die werkt met thema's. We zijn geen doorsnee-school. We werken niet met aardrijkskunde, geschiedenis, biologie methoden. Maar we werken altijd thematisch. En we beginnen altijd een thema met een brainstormen over het onderwerp. Kinderen gaan daar aan de hand van onderzoeksvragen opstellen. En die onderzoeksvragen die leiden dan tot een heleboel wetenswaardigheden over het thema. Nou, dit jaar hebben we gekozen om een gezamenlijk thema. Heel dik is dat per groep. Ja. Nu is dat een gezamenlijk thema. Dat doen we 1 keer per jaar. En dat thema hebben we genoemd tussen kerst en carnaval. En het heet Terug naar de toekomst. En wie doen we dat terug naar de toekomst?
Nou, we hebben een heleboel mensen met heel veel ervaring over de historie van Birkdijk ingeschakeld. Die hebben we gevraagd, die zijn allemaal hier geweest. Mensen van de heemkunde, mensen die een heleboel dingen weten over de sages en legendes van Birkdijk. En die hebben dus dan een heleboel dingen over verteld. En die sages en legendes van Birkdijk, dat is het uitgangspunt voor ons thema. Gekoppeld aan de cultuur van carnaval. En dan hopen we dat de kinderen onderzoeksvragen gaan stellen over de Birkdijker hei. Dat is een grondsoort. Welke grondsoorten zijn er nog meer? Zodat we richting aardrijkskunde kunnen gaan met de grondsoorten van Nederland. We gaan in de geschiedenis richting bokkenrijders en alles wat in die periode in Birkdijk en in Limburg en in Nederland is gebeurd. Dus we proberen via deze insteek de kinderen aardrijkskunde, geschiedenis, biologie te leren. En terug naar de toekomst, krijg je daar ook carnavalskribbels van? Nou, best wel. Je moet zeggen, vanmorgen wie de kinderen met de heutjes en de mutsjes en alles binnen zag komen, dat de kriebels er aardig waren. Je moet zeggen, ik ben van huis uit wel ook altijd, heb wel altijd ook vastelavond gevierd, dus het zit ook wel een beetje in me, denk ik. Hier op school werd het ook heel goed gevierd. Ik werk hier voor het tweede jaar en ik moet zeggen, het vorig jaar was een erg leuke tijd in de carnavalstijd. En dit jaar werd het speciaal met Terug naar de toekomst. Ja. En Prins George geeft jou de goede richtingen aan, hè? Linksaf, rechtsaf. Heel fijn dat ook de jokers en Prins George en zijn gevolg dat iedereen heel veel medewerking heeft. We hebben gisteren nog een splinternieuwe vlag gekregen van de jokers. Die haaien we nog niet, dus die wappertje nu vrolijk boeten. Mochten we ook haaien. Het zijn allemaal van die kleine dingen waarin in de merkt dat de gemeenschap Birkdijk erg met leeft met de show. Ja mensen, ik heb gezien, de Martinus School in Birkdijk, jong geleerd is oud gedaan, of andersom. Maar we hebben hier nog ganz gedaan. We gaan naar mensen die muzikaal bezig zijn en dat is nemens minder als Hondervel. Wie gaat het met Hondervel? Nou goed hè, het seizoen is weer begonnen en we zijn weer volle bak overal aan het opdraaien. En zo ook vandaag hier in Kelpen natuurlijk. Dus, Hey, en ik ken ook het liedje, huur ik een Joekskapel, dan krijg ik Hondervel. Is zo uw naam ontstaan? nee, onze naam is niet zo ontstaan. Onze naam is wel op zo'n manier ontstaan. Want wie wij onze eerste keer in de studio waren. En, Wanneer was dat trouwens? Dat was in 2004. Okay. Toen zijn we begonnen. En toen hadden we ons eigen liedje terug en toen kregen wij Hondervel. En toen zo is de naam dus begonnen. Dus, ja. Word je zo ontroerd? Zo ontroerd waren we, ja, inderdaad. Nog steeds. Ja, nog steeds. En wie houdt je dat flampje brandend? Wie houdt je die carnavalskribbels overeen? Nou goed, eigenlijk is dat iets van een heel jaar. We blijven een heel jaar lang bezig. En iedere avond als wij bijeen zitten hebben we lol en plezier. En dan ontstaat er wel weer iets waardoor we het nieuwe seizoen in kunnen gaan. Dus door eigenlijk de lol en plezier erin te houden, keer op keer, ja, blijft het leuk en blijft het de vastelavondsvuurtje branden. We hebben natuurlijk vorig jaar met vastelavond, toen ben ik met geboren, dat was natuurlijk eigenlijk een liedje voor ons. En, ja, dat zit ons in de genen, dat zit in ons bloed. En dan is het niet zo moeilijk om dat branding te houden. Dus het zit er gewoon goed in bij ons allemaal. Dus, Als ik die goed beluister, dan is er dit alleen vanaf de 11e van de 11e en het hele carnavalseizoen. Maar dan zit je niet door het jaar ook dik zat. ja, goed, we moeten ook een reden hebben om bij te komen. Dus we doen natuurlijk het idee voor het liedje werd geboren. En dat is samen. En met die avonden die wij door hebben. Ja, er ontstaat eigenlijk het ganse jaar door het gevoel. Maar het drukke programma is van de 11e tot de vastelavond en daarvoor is het wel iets rustiger. Maar ja, we zijn er wel een heel jaar mee bezig. Ja. Ja, dat merk ik. Het is trouwens, ik heb al dikker bij de LVK met gedaan, hè? Ja, we staan nu voor de 4e keer in de halve finale en we hebben vorig jaar dan voor het eerst eigenlijk live op de bühne in de finale gestangen. Nou, we hopen dat dit jaar weer gaat gebeuren natuurlijk. Maar het is alweer mooi dat ze uit 235 liedjes bij de 60 beste best. En wat we volgende week zaterdag maar bewijzen of het goed genoeg is voor de finale.
Maar als ze 1 keer op zo'n bühne hebt gestaan, hè, ik kan me voorstellen dat het een klein beetje verslavend werkt. Ja, kijk, wie we ooit zijn begonnen was dat onze droom. Dat is vorig jaar goed gekomen, maar nu is er 1 keer heeft gestaan en nu willen we terug. Dus we willen dat keer nog eens met maken. Ja. Ja, want je zit zelf echt heel goed op elkaar te. Je werkt met Facebook en je werkt met een heel goede marketing en PR en je hebt flink aan de werk met Honderveld. Oh ja, bedankt. Ja, nee, ja goed, dat doen we ons werk goed als jij dat vindt en als de mensen dat vinden. En goed, uiteindelijk is dit het leukste om op te treden en mensen gewoon een half uur hopelijk plezier te verzorgen. En wij hebben zelf volle bak lol op die bühne. En ja, daarvoor doen we het. En dat de PR dan zo goed overkomt, dat is alleen maar win-win. Dus, ja. Hey, en nog even een heel lange vraag. Gisteren is Sylvia Ramakers, dat is gewonnen met zijn debuut. Hè? Ja. Maar ja, de vrouw die in de debuut, maar hoe zijn bij jullie eigenlijk de vrouw die? Ja, die laten we mij... Die zit er niet meer, die zijn meestal toes gewoon. Dus ja, wij hebben natuurlijk allemaal een vrouw. En met gezette tien nemen we ze met en dan gaat het ook met. Maar het weer inmiddels gaat veel optreden om ze iedere keer met te nemen. Maar ze mogen iedere avond met, ze kunnen altijd met. Maar we hebben ook nog kindjes en dat moet ook opgeluid worden. Dus, dankjewel. Ja, dankjewel. Allemaal stemmen zaterdag van 12 tot half 1 en zondag van 4 tot half 5. LVK 29. sms'en naar 4422. Honderveld. Omdat Honderveld zo hartstikke leuk was zo met de kallen, gaan we nu een skigebied met de kuildraaiers kijken, want die hebben vandaag groot feest. Hartelijk gefeliciteerd. Ik heb begrepen, jij bent je eerste prins geweest van de kuildraaiers. Ja, ik ben inderdaad de eerste prins geweest van de kuildraaiers. Wij werden het week voor de carnaval opgericht. Toen werden er samen gestemd bij een prinsers waren. En toen werden ik prins, dat we echt flink gefeest. Toen was in de tijd was de zaal nog niet klaar. En dat we toch perfect gehuurd en hebben we een zaal prinsenbal gegooid. Wij zaten er met 325 man. Hoeveel? 325 man. En bij de dinsdag hebben we nog 200 man in de zaal zitten. In die tijd, toen vierden we eindelijk keer gingen we carnaval gooien en we bleven al 3 dagen goed. Vertel me Jens, wat is het allerleukste wat je kunt herinneren van de eerste carnaval die in Kelpenolen? Nou, de eerste carnaval in Kelpenolen was wie we het samen opgericht hebben met Jeu van Appen van Talliger, Schra, ja, er zijn nog enkele. Wij gingen samen weg, we komen samen toe, maar het was altijd tegen de morgen. Wie ik prins was, was mijn vrouw 7 maanden in verwachting en die ging even goed met, wat tegenwoordig niet meer kan. Ja, dat is toch wel heel geëmancipeerd, zeker voor een tijd. Ja, dus ik heb een vrouw zo'n goud, ben ik wel te veel geld kwijt. En nou heb ik dat net bij deze gehoord hebt. En wat geweldig dat je er nou al die tijd, dat jij er nog gewoon steeds bij zit. Ja, ik vind het hartstikke leuk met de carnaval. Ik ben een feestvierder, daar ben ik dus echt en dat blijft zal altijd wel blijven, ja. Ja. Had jij ook een spreuk in der tijd? Ja, nee, ik ga in der tijd inderdaad een spreuk, maar ik weet hem eigenlijk niet meer. ik zou hem eigenlijk niet meer weten. Nee. Het maakt niks uit. We doen het als volgt. We zeggen tegen u nog heel veel plezier met de vastenavondsdag en als er geen is, komen we bij u terug. Ja, dankjewel. Ik ben echt een vierder, dus ik vind het leuk dat je me dat toewens. Ik zal altijd de carnaval blijven steunen en ik hoop dat het nog vol jaren door zal gaan. Allah! Ik kan niet al af of wel te tegen. Ja. Ik vind het echt magisch, dus ik wil graag daarvoor een applaus als bestuur. Ja, de voorzitter van de Oud-Prinsen, gefeliciteerd. Dankjewel. We hebben niet al zo'n jubileum. We hebben ook gemeend om als Oud-Prinsen niet al zo'n cadeau aan te bieden. En we zijn ook blij dat de gemeente bereid is geweest om ons zo in te faciliteren. En het is ons gelukt om dus het Oud-Prinsenpetje aan te bieden aan de carnavalsvereniging vandaag.
En niet alleen heeft dat beetje een schone naam gekregen, maar is het ook zo dat iedere oud-prins zijn eigen tegel krijgt in dat paard. En zo hebben we gemeend om niet alleen terug te kijken naar het verleden, maar vooral ook vooruit te kijken naar de toekomst. En iedere nieuwe oud-prins krijgt ook weer zijn eigen tegel in dat beetje, het oud-prinsenpeetje in Kelpoler. Jury, wie kreeg het bedacht? Was het idee van dich? Nee, het was een idee van ons als oud-prinsen van Kelpoler. Het bestuur heeft dat voorgesteld aan de leden. En de leden hebben gezegd, daar moeten we voor gaan. En we zijn heel erg blij dat iedereen nog metgewerkt heeft. En dat we vandaag dat heel schoon cadeau hebben kunnen aanbieden. Ja. Hey, en vertel eens, wie kan dat eigenlijk? Dat in een redelijk kleine gemeenschap zoals Kelpoler, dat toch de vastenavond zo geweldig duidt. Ik denk dat juist in een kleine gemeenschap de onderlinge verbindingen veel hechter zijn dan in grotere gemeenschappen. En ik denk dat dat ook de reden is dat het juist in zo'n klein dorp veel hechter is als in grotere plaatsen. En ik denk in Kelpoler is er een heel goed voorbeeld van. En we hebben als oud-prinsen toch gezegd, we moeten ons extra laten kijken met zo'n jubileumjaar. En ik denk dat ons dat gelukt is. En blijvende herinnering, niet alleen voor de oud-prinsen, niet alleen voor de carnavalsvereniging, maar voor de hele gemeenschap Kelpoler. Schoon, en de receptie en zo, en de feestavond gisteravond, wie is dat geweest? Ik denk dat we een heel schoon extra jubileumviering hebben de vastenavond. Je komt er nog aan. Daar hebben we nog te gooien, zullen we maar zeggen. Maar wat we nu hebben we allemaal metgenomen, is allemaal extra. En ik denk als je nu achter de kijkt, dat het een geweldige manifestatie is, ook een geweldige gelegenheid en een heel schoon jubileum. Dus is dat wel een meerwaarde in de mensen, een grote tent, echt een groot feest te maken, hè? Ja, op bepaalde momenten moeten ze groot vieren met elkaar, denk ik. En de 11-jarig jubileum in de carnavalswereld is zo'n moment. En dan vind ik dat moet ze ook groot uitpakken. En dat hebben we vandaag denk ik ook gedaan. En de oud-prinsen hebben er ook een steentje bij aangedragen. Zeg, en als ze dat goed vindt, nu is een iets persoonlijkere vraag, hè? Zijn er overeenkomsten te nemen tussen eigenschappen die ze maar hebben voor bijvoorbeeld prins te zijn van een vastenavondsvereniging en wethouder? Dat is een heel persoonlijke vraag. Ik denk dat moet altijd zichzelf zijn. Of ze nu prins bent of wethouder, blijf vooral altijd zichzelf. En dan komt het verste. Tata!